Marius, wat is het? Goed, mooi bien. Zoals Jacob al zei, we vangen vandaag met een nieuwe series aan. Aber verder en dort nennen gaan, ik ga een paar beelden voor jullie. Dat eerste, wer wil du mal aanvoeren? Dit is een beeld kreeg ik vandaag Marius van mijn ouderen. En zo, zij zijn in Kansas. En dad is door te predigen. Dad wordt deze nächste paar zinnen en ik ram zijn mom en dad bed. Ze zijn dort. De plan wird van deel bij het maatwerk in Kansas predigen. En dan willen ze in Tigertown, Texas, Paris, Texas, daar jent wo de dietje door zijn. Door willen ze van vrijdag tot zondag predigen. En zo dat is hoe zij zijn. Zo, we werden in gebed houden. En zo, die hebben nu keine vier. En zo, zij zeiden, zij willen zich sehr dik aantragen, dat ze warm blijven. En zo, zij begrüßen jullie alle aus Tjoik. En dat is hoe zij zijn. En aan deze week hadden we den verreicht in El Paso zijn. En we werden een concert, some van jullie waren door. En we hadden een Chris Tomlin concert. En wanneer je dit nog niet gezien hebt, dat is Chris Tomlin met Micah. Micah wordt hier groot leiden deed. Dat is op den eind van zijn concert. Hij vroeg als de ergens jonge worship-leiders waren, van die duizenden mensen wat er waren duizenden mensen. Hij vroeg als de ergens jonge worship-leiders waren. En zo Micah hupst op zijn zat door en schreef zo als hij kon. En hier zijn ik, en hier zijn ik. En weer een ganze her andere ook. En zo Chris Tomlin zag Micah doen en hij zei, kom al her, kost hier met mij te op een light leiden voor al deze duizenden mensen. So Micah kwam op een stage op en zong ze door een light taub. Zoals je hier zien kan. En dan te laat, dan, zo dat weer onze grote ding. Maar dan te laat, dan juicht Chris Tomlin, Micah deze gitaar nach. Deze gitaar wat hier van de heeft met ons taub. So that is pretty awesome. En dat is een droom. Dat is een gebed beantwoord van Micah. En zo, nu heeft hij niet het gitaar, kon den brengen hier in de kerk te Manstein. En zo, dat is een wunder. Very good experience, toch? So we willen dat met je Matt delen. En ik heb ons Matt vrij. En zo, wanneer je dan nog tijd hebt, nu den concert weer een beetje interessant zijn. Als de concert hier sterk wordt, dan komen alle mensen en willen een beeld nemen met Micah. Wens hij weer daar niet wat on stage was, weer met Chris Tomlin. Zo, ik en Debbie ging doorheen en zeiden, Micah, ik heb nog een beeld nemen met die taub. En dan nemen we nog een beeld alle taub. So, that was good. We hadden zeer gouden tijd. En zo Chris Tomlin, wanneer je niet weten, hij is een van de, probably de grootste christelijke worship-leider, bekendste in de stad. En zo zeer veel mensen kennen hem. Zo weer een gouden moment. Mooi bien. We wieder gaan, nie een series, wanneer je een Bibel met hebt, dan draait in 2 Timotheus kapitel 1. 2 Timotheus kapitel 1, vers 9. Ik wil je bald treffen. So, we willen 3 zinnen, oder de nächste 3 zinnen von der und 2 Meier, weil wir zum Zeit nehmen, zum diesen Thema checken, hij hat uns berufen. Und ich glaube, das ist ein Wort für uns als Kirche. Wir als Kirche, wenn wir zurückchecken, down in das letzte Jahr, es ist ein sehr gutes Jahr gewesen für uns auf viele verschiedene Wege. Und wir sind sehr mutig mit, was Gott in seine Kirche tut, und wir können alle Part von dort sein. Das ist verreicht. En zo we denken en we grabbelen aan wo hij ons nächstes aanleiden wil als kerk. Wat zijn de nächste dingen voor ons? En zo, ik geloof dit is een woord voor dat. Dit is een series. Hij heeft ons beroepen. Wanneer we naar het laatste jaar kijken, dan 2016 en 2017, we zien dat we hebben vele dingen beschäftigt en gewassen als een kerk. Ik kijk een beetje terug deze week en kijk naar some van de series van boodschappen wat we doorgegaan zijn in de laatste jaar. En ik dacht, we hebben soms zeer goede leer gekregen. Een van die wat we in de laatste jaar doorgingen, werd Jezus alleen. Dat een series van Jezus alleen. En dat is nog, van der dag een van de series wat de mensen de taalste hingeronde zijn. De Duitse mensen. Jezus alleen. En zo hij zei dat onze radung is op Jezus alleen. Niet onze woorden. Ik geloof een zeer goede boodschap, besonders ons als Duitse volk en wo we van Ruud komen doen. En zo dat is een ding wat we kunnen doorgaan. Ik weer in Alberta, en Debbie hadden de verrecht om naar Alberta voeren. En diezelfde series dort predigen in de kerk. In oktober. En zo dat weer een zeer goede.
wir kicken naar een series van Rick zijn en het wichtigste. Vielleicht heb je dat nog behouden van waar Rick jullie zijn. En het is tijd dat we fresh zo wat bekijken doen. Wenn es manchmal vergeet we waar je zijn wie zijn. Nog een ding wat we doen in het laatste jaar is Bibelschulklassen, of Bibelklassen hier bij de kerk. Hadden veel mensen wat door met meer aan en zo we hebben gewassen. We hadden een series van wassen. Wo we daar 10 zinnen daar die series ging van waar we kunnen ons christelijke leven wassen. En zo wanneer ik terugkijk naar het laatste jaar en wat we alle hoop geleerd hebben. Ik geloof we hebben zeer goede dingen geleerd. En we kijken verder naar het nächste jaar. En zijn waar we alle hoop wieder wassen kunnen. We hebben gezien in het laatste jaar dat we hebben gewassen als kerk. Vielleicht heb je dat gemerkt, wanneer je hier bent gewassen voor de ganze tijd. Dat is een zegen. In 2016 dan hadden we durchschnittlich groot over 400 mensen in de kerk. Nu in 2017 zo weit hebben we over 500 mensen jeder zondag in de kerk. En zo, wanneer je denkt dan, hoeveel dat is wat we wassen doen, dat is over 20% het jaar wat we wassen doen. Zo, wanneer we terugkijken dan, 3 jaar terug, had de kerk een beetje weniger als half zoveel mensen als wat we vandaag hebben. 3 jaar terug. Dat is niet zo lang terug. Ik ben nu 31 geworden deze laatste week, supposedamente. Zo 3 jaar, dat is maar 10% van mijn leven. En zo 3 jaar is niet zo lang. Zo, we grabbelen, God, wat is voor de nächste 3 jaar? Hast du geplant, God, dat we in de nächste 3 jaar nog eenmaal worden zoveel wassen? Wo wordt dat schaffen? En zo, dat zijn some dingen wat we daar gebeden doen. God heeft ons gezegend met nummers. De kinderklassen zijn vol. Jacob heeft ons beelden gewezen en gezegd, sommige van de klassen, zoals een steltje terug, hadden we de klassen vol. De ene klas, die had like 17 kleine kinderen in een klas. Stel die maar voor. 17 kleine. Eigenlijk hebben we een 4 thuis. En dat gaat al ganz strak genoeg. 17, dat is vol. So, we moeten meer ruimte merken. We hebben al een beetje meer ruimte gemerkt voor die, maar er fehlt nog meer ruimte te merken, wenn die kinderkerk is vol. Ik weet niet wat je alle doen, dat je zoveel kinderen hebt, maar het is een zegen van God. Dat is het. En je durft niet ophouden, wenn we geloven, kinderen zijn een zegen van God. En we zijn vrouw voor de kinderen. We willen die kinderen op een goede weg doen. En zo, dat is een zegen. We hebben gezien waar de jugend gewassen heeft. En de jugend heeft ook gewassen en de leer wat ze hebben. En sommige dingen wat je al zou en wat ze nu daar kunnen doen. Het is een gelegenheid om wassen. En zo de kerk die wast. We zijn in een tijd waar we hebben zij gewassen. So wat is dan nächstes? We hebben gezien voor 2016 en 2017, we hebben veel meer mensen erreichen, wat niet in deze Feierwegen zijn. En dat is een verrecht, maar dat is ook een grote verantwoording. Wat we als kerk dragen doen. En zo, we hebben gezien dat mensen gebruiken den app, wat we hebben. Wanneer je nog niet den app hebt, kun je het ook merken om den krijgen. Dat is umsonst. Je kan de boodschappen doorchecken. We hebben al over 3300 mensen wat den app hebben en ervoeren en dat was immer wieder. Laatste maand hadden we about 200 mensen, nieuwe mensen wat den app krijgen. En zo dat was plus wieder. En zo, God heeft dat gezegd. We zijn dat op den app, de mensen wat de boodschappen checken doen, er zijn about durchschnittlich 900 mensen de week wat een boodschap checken doen. En zo, wanneer we zijn dat we hier in de kerk een beetje over 500 mensen zijn, dan zijn er nog bij die 500, ongeveer 900, wat er jeder week onze boodschap durchhorchen doen. En we hier terug van deze mensen, over de ganze plattdeutsche Welt. En zo de kerk is gratis wat we hier bloos zijn doen. En de oorzaak waarom zij kan op den app nog gaan en dat kijken, is wens wat je hier doen en wat je hier geven doen en wat je hier doen. En zo dan hebben we meer mensen doen met het woord. En weet je, dat is interessant, maar we hebben het nu van verschillende steden gehoord, verschillende Länder. Aber du hast eine jährliche Hunger, mangt de plattdeutsche Menschen, zoals nog niemals eier. Van wat we met bekend zijn. En ik had het gehoord van Paraguay, van Bolivia, van hier zo rum, van Noordendorpen, van verschillende steden hebben we dit gehoord. Dus een jährliche Hunger, mangt de plattdeutsche Menschen, zoals nog niemals eier. Dat is wanneer de tijd bloos krijgrijk is. Dat is krijgrijk.
En so dat is een gezeende tijd wo we aan leven doen. Laatste week hadden we Walter Niefeld hier en Victor Mortis. Vele van jullie weer een poort van dort. So we proefden, we deden wat niet het aanvang. En so we deden de series, of de servicios deden we livestreaming. Ruud checken op internet, dat ze checken kan. En nu groeit we ook livestreaming. En so dat mensen wat met ons top nu zijn, die checken bloos op de computer. En so dat ze niet het denken wat we ooit vangen deden laatste week. En so we deden de boodschappen op ons YouTube-channel op en zo staat die checken. De Walter Niefeld en de Victor Mortis boodschappen van laatste week werden but gisteren al even er een mes krijg 5000 mal gecheckt. 5000 mal. En so, wie kan mensen rekenen? We hebben het verreicht. God merkt deren op. En ik geloof en wie geloven dat hij wordt wieder deren opmerken. En wie plannen van nu wieder livestreaming te doen. Dat mensen kan met ons top ons in de smarties zijn, wanneer zij niet choy kan. Krijg in Kansas, van daar schickt einer mir in Mensage over WhatsApp en zegt, ik heb den service checken, wenn onze choiks toe. Olaf, val schneu. En zegt, ja, hier is de link. So, goed mogelijk dat zij nu met ons top checken doen. So, wie kunnen zijn? Wie kunnen zijn? Hij heeft ons beroepen. En so dat is wat we in de nächste samwerk nu checken willen. En zijn, wat heeft God voor ons? Wat heeft hij voor ons voor je gepland? En weet je, wanneer we in het laatste jaar checken doen, dan zijn we gaan zeggen, je was nog, maar dat heeft veel cambio gebracht. Veel change. Heeft zij geändert. Wenn es onmogelijk te wassen en veranderen. En wanneer we wassen doen, dan doen dingen zich veranderen. En niet jeder denkt, wordt beter, wanneer we wassen doen. Dat is bloß de waarheid. Niet jeder denkt, wordt beter. Sommige dingen worden ons een beetje aanmakkelijk, oder we gleichen dat zoals het weer, oder je schon mal kan dat je in Ola, en nu weet ik niet de helft van je noem is. Zo'n soort dingen zijn erbij, wens wie wassen. En zo de vrouw is, wat willen we nu doen? We hebben op hier met wassen. We hebben de breaks mal online. Zijn dit genoeg? Oder we hebben wieder wassen. En zo we geloven dat de tijd is om wieder wassen. En zo we hebben al een schoof cambio gezien in het laatste jaar, paar jaar. En we geloven dat het nächste jaar wordt weer een jaar zijn van cambio. En dat is wichtig en nodig dat we de andernis merken doen, zodat we wieder wassen kunnen. En aber wo wir wieder wassen, ist es nicht mal genug, wo wir nicht mal können zufrieden sein? Wo wir wieder wassen, und dort wo wir diesen Series wollen checken. Wo wir wieder wassen, wo wir mehr Menschen reden. Wo wir dort? Und die Antwort ist krieg in den Titel von den Series. Hij hat uns beroepen. En dat is wat we nu checken willen. Hij hat uns beroepen en dat is wat we dat doen. So mein Ziel mit diesem ganzen Series ist dort, je worden noch doller begeistert worden mit der Mission, was Jesus uns gegeben hat. Nicht bloß uns als Kirche, aber uns als Christen. Da wir alle wollen taub wassen und uns frisch ganz hingeben, nur den Ziel, nur den Plan, nur den Mission, was Jesus für Christen hat. Und das, was wir nicht checken wollen, hier von dir. Dat ons dort driven wordt te zijn, zum wat doen, zum een onderscheid merken. En niet tevreden zijn met waar we nu zijn, want er zijn meer mensen wat de Gode nu echt fehlt. Er zijn meer mensen wat het fehlt. En zo dat is wat we willen doen. Zo wanneer we van een mission reden, ik wonder deze week, wat meint dat woord mission? En zo ik kijk hier in dit Weerbuch en dit is wat het doorschrijft. Dit is wat mission bedient. Een opgave, een roep, een arbeid zum anderen wat bijbrengt. Dat is wat het in het Weerbuch zegt. Een opgave, een roep, een arbeid zum anderen wat bijbrengt. Wat Jezus heeft ons een opgave gegeven. Jesus heeft ons een roep gegeven en Jezus heeft ons een arbeid gegeven zum anderen wat bijbrengen. Dat hij de Heer is. We zien dit in Matthäus kapitel 28, vers 19 en 20. Je zijn vielleicht bekannt met deze versen, maar dit is Jezus, groot ver hij naar de hemel voort.
En hij is met zijn Jünger taub. En dit is part van zijn laatste weer. En dit is wo hij aan mout merkt. En dit is wo hij aan instructies geeft. Wat ze nu zullen doen, wanneer hij nu in de hemel voort. So wat zullen ze doen nu, wanneer hij niet meer ram is? Wens pat nu, voor de laatste 3 jaar, zijn ze am hinger aangegaan. Met am taub geleefd. Aber nu verlaten. So nu, wat's nächstes? En zo vereint weer het een beetje zoals. Wat nu? Wat is het nächste, Jesus? Dit is wat hij zegt. Matthäus 28, vers 19 en 20. Dan goed nu naar de volkja van de wereld en merkt eend te leerlingen en duipt eend in de noemen van den Vader, van den Zoon en van den Heilige Geest. Leert eend alles te doen wat ik jullie bevolen heb, zegt Jezus. En verloot jullie daarop. Ik ben immer bij jullie, wat hem eng van de wereld. En zo zei vrouwen, wat nu, Jezus? Hast een plan voor ons? Hast een mission voor ons? Hast een arbeid voor ons? Hast een roep voor ons? Hij zegt, ja, ik heb. Ga naar de wereld en leert eens van wie hij is. Van wie Jezus is. En onder wie het merk, in onderscheid, in de wereld van Jezus. Dat is de roep wat hij geeft. Dit is een roep voor ons als kerk. En dit is een roep voor ieder een van ons als christen. Dit is wat ons leven zich omdraait. Om een onderscheid merken voor Jezus. Draai we even naar 2 Timotheus, wanneer je al bent. 2 Timotheus, kapitel 1, vers 9. Hier is een vers wat ik geloof besonders voor ons is. Dit is een vers wat voor mij persoonlijk is, voor ik en Debbie en onze familie. Dit is een vers wat voor ons als kerk is. En zo wat ik wil doen met jullie vandaag is vielleicht een klein beetje anders als wat we manchmal doen, maar ik wil deze vers bechecken, jeder woord, en zijn wat meint het voor ons. We een beetje als een Bibelstunde gaan. En een beetje zijn, wat meint deze vers voor ons en wat passen we den nou? En zo, ik wil niet alles op einmal lezen, ik wil bloß een paar wieder, en dan reden we van dort, en een paar wieder, en reden we van dort. 2 Timotheus, kapitel 1, vers 9. Hij zegt hier zo steht, hij heeft, zo ontvangt. Hij redt hier van God, God heeft. Dat is hoe het ontvangt. En wanneer we denken aan de kerk, wanneer we denken aan ons persoonlijk leven, en we denken aan wat zal ik doen, wat is nächstes, dat vangt immer met God aan, wanneer je een Christ bent. Dat vangt bij God aan. God heeft. God heeft. Dit is niet een ding wat ons idee is. Wanneer we reden van hij heeft ons beroepen. Dat is niet een ding wat we ons uitgedacht hebben. Dat is niet een plan wat we gemerkt hebben. Dat is niet ons dat we dat leiden doen uit ons zelfs. Nee, hij heeft. God heeft. En zo wanneer we denken, even aan de kerk, en wat nächstes ist, und wat hebben wij mensen erregen, dan fangen wir immer bei Gott an. Nicht bei uns. Wir fangen bei Gott an. Wo wen? Wenn's hij heeft. Hij heeft ons een mission gegeven. Hij heeft ons een plan gegeven. Hij heeft ons een arbeid gegeven. Hij heeft ons een opgave gegeven. Dat fängt bij hem aan, niet bij ons. En we zijn nu hier zum hem doen. Hij heeft. God heeft. Fangt bij God aan. Dan het nächste woord. Hij heeft ons. Wat wil het op ons zijn? Ons. Nog eenmaal. Ons. Hij heeft ons beroepen. Bist du part van ons? Hij heeft ons beroepen. Hij heeft ons. En zo, alles wat nu dit komt in deze vers, we weten al te wem hij redt. Hij redt te ons. Right? Hij heeft ons beroepen. So alles wat we nu lezen worden is voor ons. Dit is niet bloos voor de prediker. Dit is niet bloos voor die wat hier zingen leren doen. Dit is niet bloos voor de kinderleraar. Dit is niet bloos voor leraars. Dit is niet bloos voor beleerde mensen. Dit is niet bloos voor mensen die het alles reich kennen. Dit is voor ons. Dit is voor ons. Dit is niet bloos voor jane mensen daar. Dit is niet bloos voor mensen met geld. Dit is niet bloos voor arme mensen.
Das ist für uns. Hij hat uns berufen. Wir sind alle berufen. Jeder ein von uns als Port von dit. Hij hat uns, lesen wir wieder. Hij hat uns geraad en berufen. Geraad en berufen. En dit is interessant, als ik dit lezen, dit is interessant. Hij brengt dit hier taub. Dit zijn pakketten. Dat is niet bloos dat hij ons heeft geraad en dan kost dan wat het was. Dat is niet bloos dat we berufen zijn. Aber hij heeft ons geraad en berufen. Ein pakkette. Ein pakkette. Bist du geraad? Bist du in Christ? Bist du auf dem Weg im Himmel? Wenn du bist, dann bist du berufen. Hij zegt hier, hij heeft ons geraad en berufen. Kan niet een gaan, nur den anderen. Und den anderen. En zo, ik dacht even deze week, we hadden een barbecue bij ons thuis met onze kindertouwbak en Debbie. En zo, möchten wir een fan in arrachera. En dan Debbie möcht nog some groents, een beetje asparagus, oder verschiedene dingen. Zaten we dat al op een dash op. En aan de kinderen, some van de kinderen, ik wil bloos dat vlees, niet dat groents. We hadden actually eind gezegd, ik wil bloos dat groents, niet dat vlees. Ja, en we zeiden, no, dit is een pakketje. Je krijgt het vlees en het groents. Beides. Dat komt beides taub. Hij heeft ons geraad en berufen. Niet bloos vlees, niet bloos groents, beides. Nou, ik denk, wat we onze kinderen proberen te leren, is dat voor jede zegening wat God ons geeft, hast du ook een verantwoording. God kon die niet zegenen, omdat du een verantwoording bekomt. In andere woorden, wanneer du meer hast, de Bibel leert ons, die meer hast van dem, wat ook meer verlangt. So, die hast een zegen gekregen, die hast meer, aber nu du meer verlangt van die. So, dat zijn die beide taub. De zegening van God komt taub met een opgave om wat met doen. En zo, we proberen onze kinderen dat te leren. En zo, we zeggen, we kunnen niet bloos gouden tijden hebben, kunnen niet bloos met onze vrienden spelen, kan nicht bloß buitenrum spelen en een gouden tijd hebben, aber du bent verantwoording wat du met de zegeningen bekomt. Right? Met een huis opruimen en uitvegen en opwaschen en al die dingen zijn du woewijn. Wens jeder zegen van God, komt met een opgave. Dat is wat hij hiervan reden deed. Hij heeft ons geraad, de grootste zegen wat hij ons woord kunt geven. Dat is het beste ding. We hebben de radung. We durven niet voor eeuwig verloren zijn. Dat is een zegen. Amen. Hij heeft ons gezegend, maar er komt ook een opgave met. Immer. Voor alles im leven is het zo staat. En hier ook. Hij heeft ons geraad en berufen. Geraad en berufen. En zo, wanneer du geraad bent, dan weet ik, du bent berufen. Dat is onmogelijk, geraad te zijn, unberufen zijn. Dat is onmogelijk. Jeder een van ons is berufen, wanneer we geraad zijn. Hij heeft ons geraad en berufen met een heiligen roep. En zo hij beschrijft nu den roep wat we hebben als christen. Zo du bent berufen met een heiligen roep. En zo wat meint dat? Wat is een heiligen roep? In andere woorden, dit is een roep wat van God komt die heilig is. We zijn in openbaring dat dus God zijn troonruim en hij zat daar op een troon en er zijn tieren erom en die zijn heilig, heilig, heilig. Als ons God, heilig, heilig, heilig. Ons God is heilig. En zo ergens wat van hem komt, is heilig. Ergens wat met hem te doen heeft, is heilig. En zo de roep wat we gekregen hebben van God, is een heilige roep. Dat is waar een bewijs dat het komt van God, niet van onze eigen gedanken, niet van wat we hebben uitgedacht, niet van wat we ons hebben geleerd, maar de roep wat we hebben, die komt van God. Dat is heilig. Dat is een heilige roep.
Du bist von Gott berauben, für Gott zu leben. Und so, weißt manchmal, wenn wir von einem heiligen Raub denken, dann, wir haben das manchmal ein bisschen verdreht in uns Kopf, wo das mein das. Meint das dann, dass wir alle Prediger sind? Meint das, dass wir alle Mann in die Kirche schaffen? Wenn es dort heilig, right? Das ist auch. Aber ein heiligen Raub ist viel grader als bloß was in dieser Feier wegen angeht. Uns Christenleben ist viel grader, hupig, als was in dieser Feier wegen angeht. Die Mission, die Abgabe, die Arbeit, was Gott uns gegeben hat als Christen, ist sehr viel grader, als was in dieser Feier wegen angeht. Das ist ein heiligen Raub. Gott seine Beraubung ist verbunden mit seiner Mission. Und seine Mission ist verbunden mit uns ganzes Leben. Nicht bloß, was wir sind als Morris in der Kirche tun, oder mitwegs Uwes bei Jugend tun. Der Raub, was wir haben, ist sehr viel gratis als dort. Und so ein paar Beispiele von dort. Ein paar Forschen, was das wiesen tun, ist für einfach frühes. Frühes, sie sind berauben, jene Männer, den Mann, Gott zu sein, und die Kinder auch. Die Kinder Gott sein, das kommt von Titus 2, Vers 4. Die ältere früh sollen die jüngere ermutigen, ihre Männer und Kinder Gott zu sein. Er geht hier wieder und er sagt, von wo die früh soll die Manager sein am Haus, das Haus ever sein mit den Kindern und Abtragen und all dort. Und so, früh ist, sie sind Part von der Mission, wenn sie jene Kinder abtragen dann für den Herrn. Gott hat uns berufen zum Jünger merken, zum Lehrlinge merken, und das kriegt, was die früher und daher was tun mit jenen Kindern. Die sind die besten Missionaren von uns alle. Und sie dann nicht jeder Tag. Wenn die kleine 2-jährige, 3-jährige Kinder belehren, die in Jesus dort nicht und Respekt lehren und die so lehren zum für Gott leben und lehren, dass Jesus ein Gott ist. Und dass sie kann ihre Geschwister Gott sein und nicht fäten. Und das Lehrlinge merken, Jünger merken. Die haben einen heiligen Raub. Das ist Part von ihrem Leben. Arbeiter, die haben einen heiligen Raub. Zum jene wird's Gott dein, so aus wann je für Jesus selbst schaffen deuten. Wir sollen für uns wird so schaffen, als wenn wir für Jesus schaffen deuten. Und dort kommt von Epheser Kapitel 6, Vers 5 und 6. Er redet hier von Knechts, wir würden vielleicht das Wort Arbeiter nennen. Arbeiter, ihr horcht jene wird's Lied. En deint ent met Furchten zetteren ab ernst von Horten, so als wann je Christus selbst deinden. Aber deint nicht bloß den Gott, wann der wird seine Uhren überjünt hat. In anderen Worten, nicht bloß den deint, wann der du hast und checkt, was das ist. Aber wenn der wird weichfährt, was ist dann? Er sagt, deint den dann auch Gott, deint so aus, wann je Christus seine Deiner wären. Vers 7 sagt, dort gewissen hof dort, wo je glauben, dort Gott gefallen wird. So, was die Mission utleben, was Gott für die hat, wenn du ein Arbeiter bist, das würde doch kosten. Das ist ein Port von dort. Noch ein Port von dort ist, du bringst Geld in Haus für deine Familie, für die Kinder, wenn du Familie hast. Und das verhält Sorge, und das ist ein sehr heiligen Raub. Dort kommt von 1. Timotheus 4, Vers 8. Und Paulus sagt hier so steht, wann aber wer nicht für seine eine Freundschaft sorgt, und besonders für die von seiner eine Familie, die hat du mit den Christen Glauben aufgesagt, und als euer, als einer, der nicht glauben wird. Wow. Paulus hat hier stark gewährt. Aber er sagt, wenn du wirst Christus seine Mission leben, dann sorg für deine Familie. Das ist Port von dort. In dieser Version bloß zum uns denken haben dort, der Raub, den heiligen Raub, was wir haben, ist nicht bloß, was wir in der Kirche tun. Uns Christenleben ist viel gratis dort. So ein Weg, wenn wir schaffen tun, dort ist heilig. Klar, dort muss gebalanced bleiben, aber dort ist heilig zum Schaffen. Arbeit wird in der Welt versinnt in der Welt wird. Gott mögt den Gordon, sah den Mann in Frieden an und dann ja für Arbeit. Und du wirst noch keine Sinn, du wirst noch eine vollkommene Welt. Aber du wirst Arbeit.
En so dat is een heilige ding. Dat is part van je heilige roep. Vielleicht besser wird. Hij zegt hier wieder zu de Wirts, dat je zal je arbeiter goed behandelen. Epheser kapitel 6, vers 9. En je Wirtslied, denkt aan je verantwoording. Hier zijn we waar, dat is een principe wat we goed van reden, dat voor jeder zijn als du Verantwortlichkeit. Wanneer du een Wirt bist, dat is een zijn, dat die kosten negotie hebben en dat die kosten mensen arbeid geven. Du bist je zijn, maar dat komt met een verantwoording. Denkt aan je verantwoording. Ziet goed zo je wessen hoofd te je deiner, als je van aanverlangen te je te zijn. Dat met een zo handelen, zoals wat die versprechen, dat met die deiden. Misbruikt je woord ever niet en denkt eraan dat je voor denzelfden Herrn verantwoordelijk bent als zij zijn. Gott merkt tussen keinen een onderscheid. In andere woorden, wir sind alle ever ein für Gott. Als wir ein Wirt sind, als wir ein Arbeiter sind, als wir reich sind, als wir arm sind. Wie Gott merkt keinen Unterscheid. En so, hij zegt zu de Wirtslied hier, dit is je leven zijn, dit is part van je mission uitleven. Dit is part van den opgave wat Gott ons gegeven heeft. Hij heeft ons geraad en beroepen met een heiligen roep, niet ween onze woorden. Dat is wat hij hier nächste zegt. En so, dat is niet wens wie ze goed zijn, niet wens wie ze klug zijn, niet wens wie alles reich doen. Dat is niet hoe hij dat gedaan heeft. Hij heeft niet ween onze woorden gedaan. En so, voor some van ons is het nu al leicht te verstaan dat we niet geraad zijn durch woorden. Aber wir würden vielleicht glauben, dass Jana hat einen Raub gekriegt, wenn es so ein guter Mensch ist, wenn es was er tut. Das ist nicht, was hier sagt. Wir sind geraten und berauben, aber nicht wegen unserer Worten. Nicht wegen wie sie gut werden. Unsere Worten wollen in Unterschied merken, und wie viel Frucht wir bringen. Dort ja. Unsere Worten merken in Unterschied. Die wollen in Unterschied merken, in wie viel Frucht wir bringen wollen, aber nicht in unsere Radung oder Beraubung. Und so der Raub, was wir haben gekriegt, ist nicht abhängig von unseren Worten. So, wenn wir nicht berauben sind wegen unseren Worten, dann wo wir selber dann berauben? Das ist, was er uns hier nächstes sagt. Nicht wegen unseren Worten, aber weil es seine aufsagt. Hier war ein Wort, was wir vielleicht nicht jeden Tag brauchen. Und was meint aufsagt? Das ist ein Wort. Was das meint, ist ein Plan mit einem gewissen Ziel. Das ist, was aufsagt meint. Und so, das sagt hier, dass Gott hat einen Plan und ein gewisses Ziel. Und wenn es er dort hat, hat er uns berauben. Und so dit trägt Christus seine Mission für die Kirche, sein Plan für die Kirche. Sein Plan ist, dass wir in der Welt gewinnen für arm. Das ist, was er will beschenken. Wo wenn es er will haben, dass Menschen bei arm sind im Himmel. Und so das ist sein Plan und das ist sein Ziel. Und so no, zum dort down, hat er uns berauben. Er will uns nu bringen, zum diesen Plan und Ziel erfüllen. Das ist Gott geschaffen hat. Ich weiß nicht, wohin er das steht, aber er hat gewählt, dass er will durch uns als Menschen schaffen. Und das trägt was wir glauben als Kirche, dass jede Person eine Gabe gekriegt hat. Wohin haben wir Gaben gekriegt? Zum Dein, zum einen Unterschied merken. Wohin? Wenn es Gott hat einen Plan. Gott hat ein Ziel. Er will die Welt raten und er will uns brauchen. Wohin? Er hat uns berauben. Nicht wegen unserer Worten, aber weil es seine Aufsicht, weil es sein Plan. Und so, das kämpft weiter trägt, das ist nicht meine Gedanken, das sind nicht unsere Gedanken, das ist nicht unser Plan, was wir von uns selbst gemerkt haben. Nein, das ist Gott sein Plan. Gott sein Aufsicht. Alles, was wir tun, wir streben dort, alles, was wir tun als Kirche, alles, was wir tun in unserer Familie, alles, was wir tun in unserem Leben, dort wird in Gott sein Plan anpassen. Zum Menschen reden, zum Unterschied merken für arm, zum treu sein als Verwalter. Aber weil es seine Aufsicht und Gnade. Kommen wir tragen die Gnade, wir singen erst von Gnade. Von wo wunderbar Gott seine Gnade ist. Seine Gnade ist über uns. Und so, du sagst ein paar verschiedene Sorten Gnade. Ein ist der radende Gnade.
Dat is de genoeg wat God ons geeft, wanneer we part van zijn familie worden. Hij raadt ons, uit genoeg. Dan geeft hij ons de helpende genoeg. En onderwijs God geeft ons alles wat ons fehlt zum verarmleven. Dat is genoeg. Dat is genoeg wat God ons geeft. En zo hij zegt hier, hij heeft ons beroepen, hij heeft ons geraden, maar dat is niet wens onze woorden, niet wens wie zo goed zijn, dat is wens zijn plan en wens zijn genoeg. Zijn genoeg wel en die schaffen en die kracht geven, zum een onderscheid merken voor arm. God zijn genoeg komt in die leven neer en geeft die de kracht, zum den plan uitleven, wat hij voor die leven heeft. Dat is wens zijn genoeg. Niet wens wat we hier doen gaan. Hij leeft ons, zo zei hij. Hij heeft ons beroepen, wil zijn opzicht en genoeg, die ons in Christus Jezus geschonken wird van Ewigkeit her. Dit bedient waar dat is een plan, wat du is. Dit is een mission, wat God heeft, als greater als wie. Dit zal van de Ewigkeit her. Dit is een plan. Dit is een opgave, dit is een arbeid, die weer al voor de wereld gemerkt wordt. Die weer al voor ergens van ons geboren wordt. Die weer al voor ergens van ons met een idee opkomt, wat moet something doen. Dan hat God al een plan. Dan hat God al een roep. Op die leven. Hij had een plan voor die leven. Van voor de wereld aanvang. Een plan om die raden en roepen. Met een heilige roep. Te mijn onderscheid merken. En zo wanneer ik naar al dit denken doe, over al dit denken doe, dan kan ik zien waar God zijn plan toekomt en waar hij deren opmerken deed. Nu besonders gedacht aan een plottische wereld, zoals du nach niemands eier gewaast bent. Du bent deren van der op, wat niemands eier opgewaast zijn. Du hast een jässelige Hunger, mangt de plottische reden Menschen zoals nach niemands eier. We haben Technology, um den Menschen reden. Das ist niemals eier. Wir haben einen Raub. Wohin würden wir wel nu noch wieder schieben? Ist es nu nicht mal gut? Nee, das ist nicht gut. Himmel ist noch nicht voll. Weil wir wieder einen Unterschied mehr. Ich und Debbie reden davon und wir dachten du Eva, wohin würden wir wel haben, dass mehr Menschen nicht zurückkommen? Wir dachten du Eva, dass uns Leben, wenn wir würden wirklich die Wahrheit sein, uns Leben, wir feiern es besser, wenn wir hier mit Jünd alle taub sind. Wir feiern uns Leben es besser, wenn wir hier lernen. Ich rede auch von den Dingen, die wir gelernt haben in letzten Jahren. Wir glauben, uns Leben es besser, wenn wir hier dein können, unsere Guven können brücken und waschen mit Jünd alle taub. Wir glauben, unsere Kinder glauben, ihren Leben es besser, wenn sie können mit mir an den Kinder zeigen und lernen. Und die Freunde, die sie haben. Wir glauben, uns Leben ist even besser, wenn es das Geld, was wir hier geben können, because wir glauben, wir sind gesegnet durch dort. Wir können mitmachen mit der Mission. Wir können einen Unterschied machen mit dieser Familie taub. Wir glauben einfach, dass uns Leben ist besser, wenn wir hier sind. Wenn wir noch nicht glauben, dann wollen wir hier nicht sein. Wir glauben, uns Leben ist besser. Das ist nicht zu unserer Ehe, das ist zu Gott seine Ehe. Wir glauben, uns Leben ist besser, wenn wir Part von dieser Familie sind. So, wenn wir dort wirklich im Herzen glauben, dann wollen wir nicht werden, haben dort mehr Menschen überleben. Wenn wir dort uns selbst halten und sagen, nee, das geht mich schon, aber ich will nicht haben, dort andere Menschen mit mir und können mit das. Wenn es dann auf einmal sind, die Seiten zu fallen. Nee, wenn wir wirklich glauben, wir sind besser, wenn das, dann werden wir auch wieder reden. Weil wir wieder dein, weil wir wieder einen Unterschied machen. Und wir glauben dort, really, die Ursache, wenn wir besser sind, ist, wenn Jesus in uns Leben ist. So, wir wollen Jesus verkündigen. Wir wollen mehr Menschen bekannt machen, mit wer er ist. Und was er tut. Und was sein Plan ist. Und lernen von der Bibel ab dem Weg, was sie verstehen können. Was sagt die Bibel von meinem Leben? Wo kann ich für Gott leben? Wo kann ich mein Leben und seinen Plan anplagen und einen Unterschied machen? Wo wen? Wenn wir uns berauben.
Hij heeft ons beroepen. Hij heeft ons geraad en beroepen met een heiligen roep. Nicht wegen onze Werken, nicht wegen wie so gut sind, aber weil es seine Aufsicht und Gnade, die uns in Christus Jesus geschenkt wird von Ewigkeit her. Lebenswasser, ich will jünt Mut mehr an Gott haben, die beroepen persoonlijk. En hij heeft ons als familie beroepen. Wat we wissen, wat we wieder merken, wat we een Unterschied merken, wat we nicht stilhouden, wat we nicht tevreden worden sozusagen mit sein, no, nu zijn het genoeg mensen wat Jesus niet kan doen. No. Wat we een Unterschied merken, wo wen? Wens hij heeft ons beroepen. Wat we opstoen en wat we alle beten. Gott, ich danke dir, dass du ein wunderbarer Gott bist. Ich danke dir, dass du uns berufen hast. Ich danke dir, dass du uns Kraft gegeben hast, Gnade gegeben hast, um dort zu tun, was du uns zu berufen hast. Und ich bete, dass du uns helfen, unsere Gedanken, unseren Hort ablehnen mit deinem Wort und deinem Raub in uns Leben. Help mich dort zu tun, persönlich. Help jeder einen von uns dort zu tun, persönlich. En dat we willen zijn dat de roep wat u op ons leven hast, is zeer, zeer veel groter als bloos wat hier in deze feierweg aangeht. Maar dat we willen een onderscheid merken voor die alle wegen waar we zijn. En de werk, thuis, met de kinderen, bij de arbeid, als een arbeider, of bij de arbeid als een wirt, of op de farm, of in de school, wo immer we zijn. Dat we willen zijn dat ons ganze leven is verbunden met de missie wat u ons gegeven hast. Een Unterschied merken für die in dieser Welt. Help uns alle zu wissen in dit Jesus. Dankeschön, dass du uns berufen hast. Ich bete in den Herrn, Jesus. Amen.